voordat we aan de afsluiting komen, dames en heren, wil ik nog heel even de partner van George het woord geven. Yvonne, mag ik even nog naar boven vragen? Die wil nog heel even gaat vertellen. En daarna komt we aan de grote afsluiting van deze avond. Ik kan toch wel zeggen dat het nu al geslaagd is. Even het woord aan Yvonne. Ja, goedenavond allemaal. Jullie hebben het allemaal gehoord. Ik ben natuurlijk ontzettend trots op mijn twee mannen. Buitenop mijn twee mannen natuurlijk ook op Pietro en José. Vooral op deze geweldige band. Wat ze gepresteerd hebben is bijna ongelooflijk. In concerthallen waar 5.000 tot 25.000 mensen zitten, misstaat dit orkest beslist niet. En dan nog een compliment aan ons plaatselijk talent. Ik lag in mijn bed, George was die nacht in Engeland en ik hoorde live muziek. Ik dacht, is dit nu live? Ik me aangekleed, naar de hoek van de straat gelopen. Ik dacht, dit is echt live. En toen dacht ik, dit moet George horen, dus mijn telefoon erbij. Ik zei, George, listen to this. This is in our little village, on the corner of the street. En hij zei, who is it? Ik zei, hoe heet jij? Ja, Pedro. Ik ben van de buren, weet je wel. Dit is de oom. Ik zeg, niet te geloven. En dit talent hebben wij gewoon in Münster geleen. Toen heb ik tegen George gezegd, ja, daar mogen jullie dadelijk voor applaudisseren, ongelooflijk. Want ik zeg tegen George, is het geen idee om samen met deze twee stemmen iets te gaan doen? Ik vond trouwens ook met José ontzettend mooi. Deze countryster met haar fantastische stem. En dan George erbij. Zo'n prachtige mix. Echt helemaal perfect. Dus wat hebben Pedro en George gedaan? Die hebben iets samen opgenomen. Het is nog niet helemaal klaar, dus staat nog een beetje in de kinderschoenen. Maar dat gaan jullie allemaal zien in de krant natuurlijk wat er allemaal gaat gebeuren. En dadelijk gaat hij als afsluiting, zowel met Pedro als met Chaka. Die gisteren natuurlijk, want iedereen heeft dadelijk nog te werken. Pedro moet nog naar een ander optreden. Chaka gaat naar de Vicini, naar de wijnbar waar hij nu werkt. Allemaal welkom in Geleen, helemaal fantastisch. Maar iedereen moet dus zo meteen nog verder aan gaan werken. Maar ik wilde nu eigenlijk kijken of de discjockey zover is met de stick van... Ja, zijn we zover? En iets minder echo op de boksen. Dat hoorde ik net even. Goed, jullie gaan het beleven, jullie gaan het horen. Veel plezier, super dat jullie in zulke getalen zijn komen opdagen. En we gaan jullie zeker weer zien. Thanks. Are we set? So, Thank you, and we have a surprise for you. Maar ja, ik zal het toch even een beetje aankondigen. Ja, wat Yvonne al zei, George en ik hebben een liedje opgenomen. En we zijn het nog een beetje aan het fine-tunen. En ja, we dachten, dit is een geweldige kans om dat eens te laten horen aan u. Het is een cover van heel lang geleden. En ik zou zeggen, helpen we ons in het begin een beetje met klappen, een beetje met bewegen en dan komt de rest vanzelf. En ik wil nog eventjes toch dit moment gebruiken. Ja, George, I want to thank you for the opportunity. You're a great man, you're a great artist. Thank you very much. Crack it down. You stay there. Thank you. Is that the regular? Crack it down. Okay. Ain't no stopping us now. Oh yeah, hop! Oh yeah! We're on the move! Watch out! Ain't no stopping us now! We're on the move! Ain't no stopping us now! We've got the groove! There's been so many things that has held us down, but now it looks like things are finally turning around. Yeah, I know we've got a long, long way to go, and where we'll end up
move. Ain't no stopping us now. We've got to groove. Ain't no stopping us now. We're on the move. As you can see me. Ain't no stopping us now. We've got to groove. You got it. I know you know someone that has a negative vibe. Yeah. And if the only thing, the only push you aside, they really don't have nowhere to go. Ask them where to go when they don't know. But we won't let nothing hold us back. We're gonna put ourselves together. We're gonna polish up our act, yeah. And if you ever been held down before, I know that you refuse to be held out anymore. Don't let nothing stand in your way. You got to listen To every word I say, to every word I say. Ain't no stopping us now. We're on the move. Okay, Bushland, don't be shy. Ain't no stopping us now. We've got to groove. Oh, yeah. Ain't no stopping us now. We're on the move. We're on the move. Ain't no stopping us now. We've got to groove. Ain't no stopping us now. We're on the move. We're on the move, baby. Ain't no stopping us now. We've got to groove. We've got to groove. Ain't no stopping us now. We're on the move. Ain't no stopping us now. We've got to groove. We've got to groove, yeah. Ain't no stopping us now. We're on the move. We're on the move. We're on the move. We're on the move. Look at that. Thank you. Get a lot of repetition. Thank you so much. Check, check. Thank you much. All right. And right here, We're going to do one more. I'll give you a little extra one right here. With me and Father my and son. son. Every time I look at you, I see myself. I'm so proud of you. Ik luister nooit naar een liedje, by the way. Okay. We're gonna take it back to the soul time. Yeah. And if you feel like you want to dance, we're going to dance. Yes. Are you ready? Don't be afraid to dance. For more respect. Come on, hey, here you go. All right. Hey, How about that DJ? How about that DJ? you come on with the dance move. You ready? Come on. Do it. Let's dance. Let's dance across the floor. Yeah, let's do it. Let's dance. Let's do it some more. Okay. Okay, you guys know the words now, so let's do it. Come on. Yeah, let's do it. Let's dance. Let's dance across the floor. Yeah, let's do it. Let's dance. Let's do it some more. Come on, let's do it. All night long. Bring your baby to a funky song. All right. Getting happy. All right. Doing it all. Having a good time. Having a ball. Y'all, let's do it. Let's dance. Let's dance across the floor. Yeah, let's do it. Let's dance. Let's do it some more. Come on, let's do it. Let's dance. Let's do it across the floor. Yeah, let's do it. Let's dance. Let's do it some more. Come on and get on up and get on down. Shake the booty, shake it on right. Do you wanna? No, are you gonna? Then get on up. Out there, come on, let's do it. Let's dance, let's dance.
let's do it. Let's dance. Let's do it some more. Come on and do it. Let's dance. Let's do it some more. Come on and do it. Let's dance. Let's do it some more. Come on, let's do it. Do it, dance. Dance upon the floor. Come on and do it. Do it, dance. Come on and do it. Dance upon the floor. Come on and do it. Let's dance. Let's do it some more. Get on up and get on down. Get on up and get on down. Alright. Thank you so much. Yes. Thank you. You guys are awesome. You guys rock. En jullie zijn geweldig. Chaka en George McRae, dames en heren. Fantastic, thank you. Ja, dames en heren, en dat was Rock Your Drums. Dat was het concert van vanavond. En ja, en alle schoondenken kunnen we ook aan dit concert. En ik zou nog een keer de Wienkoningin van dit jaar naar boven willen vragen. Wienkoningin Dalena, zie even naar boven komen. Zet een presentje aanbieden aan alle artiesten die vanavond deelgenomen hebben. En ik mag wel zeggen dat het een geslaagde avond was. Dames en heren, Wienkoningin Dalena. Ik zal de artiesten opnemen in de volgorde wie ze ook opgetrokken hebben. En ik wil beginnen met Chaka. Dames en heren, Chaka McRae. Bloemen komen aan. Oké. Eerst heb je. Oké, En dan gaan we weer met José van Aan. En Pedro Kremers, dames en heren. En de topper van vanavond, George McRae. En natuurlijk de muzikale leider en arrangeur van vanavond, de muzikaal verantwoordelijk was Rie Dolz. Rie had het niet allemaal alleen kunnen doen, hij had hulp nodig gehad en hij had hele goede hulp gehad. En het was Richard Dolz als arrangeur. Natuurlijk heeft er ook heel veel techniek bekeken en techniek heeft verzorgd Jacques Voets. Dat was allemaal niet mogelijk geweest zonder een geboel wat allemaal plaatsvindt. En dat hebben we mogelijk gemaakt, Anneke en Paul Rooijakers. En tot slot, dames en heren, zonder hun waren het überhaupt niet, had het gewoon kunnen plaatsvinden. Want zonder muzikanten, best wel als muzikaal leider en dat is helemaal niks. En het is de percussiegroep en ik zal ze allemaal enkel nemen. Met allemaal dus zwaai heel even, dat jullie ook zien. Dat waren van de percussieensemble Bas, Luc, Thieu, Jos, Huub, Glenn, Victor, Simon, Diana, Neetje, Gordon, Jan-Willem, Jel, Johan, Thijs, Rick. En
En ze worden nog ondersteund op gitaar door Wil en op basgitaar door Wim. Dames en heren, het percussieensemble van Fanfare Juliana onder leiding van Riedels en alle artiesten. Dan is het natuurlijk absoluut niet mogelijk om op te doen zonder organisatie. En dat is dezelfde organisatie als 4 jaar geleden. Dames en heren, geef hun ook een groot applaus. De organisatie lag in de handen van Ben Hamels en Kitty Dons. Dat zijn die twee valwerk erin gestoken. Nou, heel fijn gedaan. Natuurlijk wil ik ook iedereen bedanken die achter de schermen geholpen heeft. Voor het geluid, de filmopnames, de horecabediening, de entree en de garderobebezetting. Ook echt allemaal bedankt. En natuurlijk de financiële steun. De al de sponsoren die je daar kunnen zien, überhaupt mogelijk gemaakt waren. Hartelijk dank. En dan blijft er natuurlijk één over die we moeten bedanken. En ik kan slechts zichzelf bedanken, dus ik mag dat doen. Een groot applaus voor degene wat echt door deze avond heeft geleid. Onze presentator Skip. Ja, dat was Rockland Drums. Maak je hoofd om niet even te gaan, want we hebben nog een fantastische discjockey. Het zal muziek uit de 70 of 80 jaren voor u draaien. Dus blijf allemaal bij de afterparty. Discjockey Harry Kramers zal voor u nog de rest van deze nacht verzorgen. Hartstikke bedankt en verlaat nog goed huis met misschien een gesprek voor te geven. Bedankt allemaal.